Ik ben Marjolein Moorman, de lijsttrekker van de Partij van de Arbeid in Amsterdam. En vandaag was ik met onze nummer 2, Soufiane Mebarki, op gelijke kansen tour in Amsterdam Nieuw-West. We begonnen bij Abdelhamid Idrissi. Wie kent hem tegenwoordig nog niet? Zijn organisatie Studiezalen is inmiddels een begrip in Amsterdam. Hiermee zet hij zich al jaren in voor kinderen met leerachterstanden of die geen geld hebben om huiswerkbegeleiding te betalen. Hij ziet en hoort als geen ander wat er speelt en wat ze nodig hebben. Mensen als Abdelhamid zijn onmisbaar voor de stad. Nadat we Sebastian van Huwette, directeur van de Lucasschool, hadden verrast met een bos rode rozen, gingen we langs bij verschillende Amsterdamse ondernemers en marktkooplieden rondom plein 4045. Met hun onderneming spelen ze een belangrijke rol in de ontwikkeling van dit gebied. Ze zorgen voor banen, zien en horen altijd wat er speelt en zetten samen de schouders eronder om de buurt verder te helpen. Tot slot gingen we langs bij Fatima Zora, een van de drijvende krachten achter de buurtmoeders in Nieuw-West. De buurtmoeders die vinden steun bij elkaar en zorgen er samen voor dat de buurten veiliger worden. Daarvoor maken zij regelmatig rondes in de buurt. Een supergoed en belangrijk initiatief. Kortom, het was weer een hele leuke middag in het grootste stadsdeel van Amsterdam. Volgende week gaan we door met de Gelijke Kansen Tour en dan in Amsterdam-Zuid. Tot dan!